laten zien hoe je op de frontend kunt editen zonder in te lachen in de backend. Wij zitten hier in de frontend. Op zich, iedere website heb ik hetzelfde gedaan. Er staat rechts onderin een knop met login. Anders kan iedereen de website aanpassen. Dat is ook niet de bedoeling. Inloggen met de bekende gegevens. En als het goed is, bent u daarna ingelogd. Volgende stap, zoek de pagina van uw keuze. Ik klik er gewoon eentje aan. En het verschil met niet ingelogd zijn net, is dit kleine icoontje onderaan. Bewerk dit artikel. Klikken op het icoontje bewerk artikel. Zal die gaan naar de edit modus. Kijk, daar hebben we de edit modus. Hier de tekst. Hier kun je in principe dus aanpassen tot je een ons weegt. Even kijken. Aanpassingen. En naar beneden. Opslaan. En CSA. Als het goed is, hebben we nou artikel opslaan geslaagd. En hier de aanpassingen. Nog één keer. En dan haal ik hem gelijk even weg. Bewerk artikel. Edit modus. Klein trucje om te laten zien. Oh, trouwens, dat doet hij niet altijd. Mocht dit scherm te klein zijn, kun je altijd nog hier het edit stukje wat groter of wat kleiner maken. Dat wil wel eens handig zijn. Deze halen we weer weg. Huppatee. Alles wat hieronder staat, hoef je geen rekening mee te houden. Wederom opslaan. En het artikel is aangepast. Dat was het. In principe, wat ik zeg, links onderin staan ze allemaal. Of tenminste, in ieder geval de edit knop. Ik hoef geen administrator. Hier hebben we FC de Kroeg. Even kijken. Ook links onderaan weer login. Hetzelfde geldt voor MCC en alle overige websites. Tot zover dus aanpassen via de frontend.